Goedendag mensen, we zijn hier op de Kloosterdreef. En we zijn op zoek naar Dini en Sjaak, want die hebben klaargestaan voor heel veel mensen in deze moeilijke tijden van corona. En we gaan ze brengen, een bosje bloemen en een positieve boodschappentas. Daarboven denk ik. Dini, ik heb een bos bloemen voor je, maar ook voor Sjaak. Komt, hè? Waar is Sjaak? Waar is Sjaak? Sjaak zit binnen. Nou, laten we naar hem toe gaan. Kom maar hier. Sjaak, wat ben jij? Hier. Hallo. Waar is Sjaak? Daar. Daar is Sjaak. Mensen, wij wilden Sjaak en Dini even een bloemetje geven, omdat ze zich zo ongelooflijk inzetten voor andere mensen. Ja, ja. Ik heb geen idee. Kijk eens. Maar het is prachtig. Dini, het is hartstikke prachtig. Sjaak, kijk eens, een mooie positieve boodschappentas met allemaal lekkere dingetjes. Oh, mooi. Nou, je mag nog vaker komen. Ja. Dat dacht ik al. Hé, hey, wij hoorden dat jullie klaarstaan voor allerlei mensen in deze moeilijke tijden. Ja. Maar vertel eens, wat doen jullie dan allemaal? Ze hoeven maar te bellen en we zijn er. Voor koffie schenken en ik zorg voor iemand en ik doe de was. We doen van alles. En wat doet Sjaak? Erbij. Die doet mee. Ja. Die loopt er een beetje achteraan. Ja. Beetje sjouwen. Ja, eerder hier van het kerkhof, vrijwillig. Ja. Dus dat doet je er tussendoor. Oh ja, hier aan de zijkant. Peters, ja. Ja, ja. Mooi zeg. Och ja. Maar we doen het met plezier. Ja. En ik doe het al 30 jaar. En dus waarom doe je dat nou, Dini? Omdat we dat fijn vinden. Ja. En Sjaak, waarom doe jij dat dan al die tijd al? Ja, omdat ik hier bekend geboren ben. Ja. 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 Vroeger bij de zusters werkte ik hier al. Daar gaan ze. Doeg. Dank je. Dag mensen. De hele karavaan. En Dini, hoe is dat deze tijd geweest met dit coronagedoe? Ja, dat is gewoon voor de mensen verschrikkelijk, want ze hebben ook een tijd alleen op zijn kamer moeten blijven. En ik ben blij dat wij alweer mooi koffie schenken, 's morgens en 's middags, koffieuurtje. Ja. Kijk, ik heb het kerken ben ik ook en dan is het gewoon moeilijk om met mensen over dingen te spreken, want de mensen lopen allemaal al weg om het te voorkomen. Ja. Want de mensen, kan ik me voorstellen, hebben het natuurlijk wel in deze tijd extra zwaar. Ja, zeker zwaar. Ja. Merk je dat ook? Ja, merk je. Ja. Familie mag niet zoveel komen. Ja. Nou, er is een stuk eenzaamheid, ja, die kunnen wij niet oplossen, maar alleen maar aandacht geven. Ja. Wij zijn nou blij dat wij hier rond mogen lopen. Ja. We hebben ook een tijd niet mogen, alles dicht. Ja. Dus daar zijn we nou al heel blij mee. Nou, wat fijn dat jullie dat doen. Dag mensen! Dag mensen, doeg! Dat waren die lieve Sjaak en Dini. Ken jij nou ook iemand die net zoals deze twee mensen positieve dingen doen voor andere mensen? Schrijf ons een mailtje naar aandachtvoorelkaar@eindhoven.nl. En wie weet komen wij langs met een positieve boodschappentas en een bosje bloemen.